audio. Nee, niet audio, wat zeg je nou? Moeten we deze even opnieuw doen? Want ik was toch aan het kutten. Ah, er komt nog iets. Mijn naam is Gilles Gaspard, artiestennaam en Senses. Ik ben geboren en getogen in België. Ik hou van harddance muziek, dat is de reden dat ik ben beginnen produceren. Ja, van jongs af aan, ik ben eigenlijk opgegroeid in de Kempen, waar het stukje België is waar jump al heel snel heel populair werd. En waar ik op mijn uitgaansleeftijd vanaf mijn 16 jaar al direct geconfronteerd werd met een DJ Koen, met Phoenix, met alle jumpartiesten van toen. En van daaruit groeide dan ook de interesse in het maken van muziek, wat in het begin heel moeilijk is, maar midden in het tijdperk van tutorial en internet en YouTube en vlogging was er iets dat je op jezelf best al wel snel onder de knie kon krijgen. In de tijd dat Senses een duo was, wat ondertussen al, ik weet niet hoeveel jaar, 4 jaar geleden is of zoiets, toen liepen wij samen tijdens de middagpauze op school over de straat en dachten we van ja, we moeten een naam hebben, oké, een naam verzinnen. Omdat ik het niet te zwaar wou maken, zei ik van ja, ik wil iets met senses, iets gevoelig, iets euforisch, iets dat goed in de mond ligt. En van daaruit is dan ineens een Senses gekomen. Toch ook wel een naam die het op social media basis heel goed doet, want als je een Senses intikt ergens, komt dat al heel snel of bijna altijd bij mij terecht. De Harddance Factory, dat is eigenlijk een heel lang verhaal, want we zitten ondertussen aan de 8e, 9e editie. Is ooit gestart als een DJ-duo, wij dus, die op zoek waren naar bookings. En gelijk dat elke beginnende DJ diezelfde struggle heeft, lukt dat niet van dag op dag. En wij dachten van ja, als we nu eens gewoon ons eigen evenement gaan geven. Zijn we gestart in een jeugdhuis en met de hulp van wat lokale organisaties hebben we dan de eerste Uncensus Birthday Bash uit de grond gestampt. De naam hebben we losgetrokken van Uncensus, waardoor het nu een losstaand concept is geworden, genaamd de Harddance Factory. En dat doen we nog altijd tot met de dag van vandaag. Ja, mijn stijl van muziek, toen ik ondergedompeld werd in de hardstyle scene, was euforische muziek met de melodieuze pitchkicks, heel in trek. En dat is ook hetgeen waar ik tot en met de dag van vandaag nog altijd verliefd op ben, om het zo te zeggen. Nu heb ik doorheen de jaren ook gemerkt dat ik het verhalende en de lyrics en de diepgang in een track even belangrijk vind als het effectief produceren. En dat is hetgeen wat ik tot en met vandaag nog altijd wil doen. Het verhalende videoclip aspect wil ik wel nog doortrekken in de rest van mijn carrière. Nee, ja, de stop. Het speelde al lang rond in mijn hoofd om te stoppen met draaien, omdat dat veel te veel energie vergde van mezelf. Daarmee dat ik al heel snel zoiets had van ja, oké, het is gedaan, ik gooi het eruit. Ik kreeg al heel snel begrip, zowel van mijn voormalige agency Platform als van de personen achter Dirty Works. Het draaien heb ik heel graag gedaan tot met de dag van vandaag. Ik heb heel leuke dingen gezien, ik heb bereikt wat ik wou bereiken in de zin van, ik had schrik om tegen mijn zin iets te blijven verder forceren, wat ervoor ging zorgen dat dat goed gevoel ging laten verdwijnen, of dat ik dat er niet meer aan zou kunnen overhouden. Ja, ik weet niet hoe dat ik het moet zeggen. Ik ga heel eerlijk zijn, in het begin, toen alles explodeerde, om het zo te zeggen, dus je gaat van rond de kerktoren draaien, tekende bij een agency dat wel met je echt in zee wilt en je wel een soort push willen geven. En die heb ik ook met beide handen aangenomen en ben ik er helemaal voor gegaan. En op een gegeven moment, en dat klinkt heel cliché, maar zo gaat het dan ook. Je begint af en toe iets te drinken en je merkt, als ik drink gaat het vlotter. Maar ik ben ook heel realistisch, dus ik merk van nee, als ik drink ga ik fouten maken. Dus ik wil, dat is de kans groter, dus ik wil dan niet drinken. Doordat ik niet drink, kreeg ik dan zoveel stress, jut ik in mijn hoofd mijzelf. Was ik mij zo aan het oppeppen en zorgen aan het maken voor niks, ja, dan was het gewoon niet oké. En dan kom je thuis en denk je door de week na en dan kijk je terug naar. Maar dat was voor mij niet de manier waarop ik de rest van mijn leven of van mijn carrière zag gaan. Dat is ook de hoofdreden geweest dat ik daar een lijn heb getrokken. Het is wel zo dat inderdaad wanneer je optreden gedaan hebt en je staat zondag op met een kater, wilt je heel even rusten, maar dat gaat niet, want je krijgt al 2 retransfers binnen met beelden en footage en die zijn alleen nog maar relevant als je ze de dag nadien of nadien post. En moest ik direct terug aan de slag. In die zin was het wel een beetje een social media druk, een druk van zo zou het moeten.
zo zal het perfect zijn en ik wil altijd naar die perfectie. Ik zag onlangs nog een post op een van mijn releases. Een echte artiest voor mij is iemand die gaat draaien, die de wereld rondreist, die naar de fans gaat en die op het podium staat en dan nog goede muziek maakt. Wat een soort van onmogelijk pakket lijkt voor mij, maar een heel even terzijde. En toen dacht ik al van ja, de perceptie voor heel veel mensen en fans en hardstyle lovers is wel van zij zijn op zoek naar een artiest die ze kunnen op een podium zien, die feest uitstraalt, die hun mee kan pakken in dat feestgevoel en die daar bovenop dan nog eens grave muziek heeft, waar gewoon toptracks heeft, waar die mensen nog helemaal in kunnen opgaan en echt fan van kunnen zijn of fan van kunnen worden. Ik neem als voorbeeld rapper NF. Ik ben mega fan van NF, maar ik hoef daarom niet naar een concert. Maar ik vind het ook mega bom als er een nieuw album uitkomt en dan ik de eerste op Spotify te gaan, mijn favorieten eruit te sleuren en die gewoon elke dag even in de auto op repeat te zetten. En het was die gedachtegang die in mij omging toen ik dacht van ja, maar ik ben een Senses en mijn nummers zijn ook luisterbaar, het zijn niet per se alleen dansvloernummers. Ik ben gestopt met draaien en ik heb daar volledig vrede mee en ik hoop de andere mensen ook. Maar ik ben wel heel blij, moest ik dit kunnen volhouden, moest ik dit kunnen verder zetten, moest ik kunnen doen wat ik graag doe. Een Senses platen uitbrengen op Dirty Works, wat voor mij een heel stressloze gang van zaken is, wat mij de vrijheid geeft om te doen en maken en laten wat ik wil. En wat mij ook wel de mogelijkheid geeft om nog altijd naar feesten te gaan en nog altijd in contact te komen met de fans die inderdaad naar mijn muziek luisteren online. En dat is hoe het nu is. Moest ik nu opnieuw beginnen, in deze scene, zou ik proberen contacten te leggen met daarom geen topartiesten, maar mensen die van diezelfde grootte of iets die al iets hoger staan om te proberen van kijk, ik ben Tom, ik ben heel geïnteresseerd in dit en ik ben er heel hard mee bezig, ik heb dit al gemaakt. Zodat zij al eens van u gehoord hebben. En dat geeft u ondertussen ook tijd om aan uw branding te werken. En het is een branding, het hoeft niks mega zot te zijn. Laat een paar stickertjes drukken bij een online firma, zodat je pagina up-to-date blijft. Met je iPhone kan je al zoveel. Ga eens naar het einde van de straat, het kasteeltje om de hoek. Maak eens wat leuke foto's die wel gelinkt kunnen worden aan wie je bent of wie je als artiest wilt zijn. En ik denk dat die combo van die paar dingen nu al heel ver, heel snel kunnen brengen. Het leven is kut. Ja, sorry. Nee, dat is gewoon... Ja man, wat moet ik nou zeggen? Ja, nee, het is een beetje voortgekomen uit, ja, ik weet het niet, het leven is kut. Het leven is helemaal niet kut, maar soms zeggen we dat zo over te lachen met de maten onder ons en als er dan iets tegenvalt of weet ik wel, zeg ik altijd, ja joh, het leven is kut jongens, het leven is kut. Maar eigenlijk is het omgekeerd en is waar, en dat weten we ook allemaal, maar dat is typisch gezegd. Ah, er komt nog iets. Tommy T. Alaium. Moeten we deze even opnieuw doen? Want ik was toch aan het kutten. Dat is toch veel manneke. Audio. Nee, niet audio, wat zeg je nou?